De romp, het achtkant, een hele grote houten constructie van meer dan 15 meter hoog. Die maken wij prefab in de werkplaats en vervolgens plaatsen we hem op de bouw. Wij gaan het hele binnenwerk maken, alle tandwielen, alle assen, alle spillen, maalstenen, zeverij voor de pelinrichting. En we gaan het hele wiekenkruis maken. Het is bijna een heel nieuw molen maken, alleen met zoveel mogelijk oude onderdelen. En dat komt toch niet vaak voor, het zijn vaak deelrestauraties. Waren er nog onderdelen die jullie konden gebruiken? Ja, uit de restanten, uit de ashopen zijn binnen de eerste 2 weken of eerste week al diverse onderdelen uitgeselecteerd waar misschien nog goed hout aan zit. Vooral van binnen, als het niet doorgebrand is dan is het nog te gebruiken. En heel veel ijzeren onderdelen. Zelfs bij het tandwiel, in dit geval het spoorwiel, daar worden de ijzeren verbindingsstukken tussen de velgdelen, die worden weer gebruikt, die zijn rechtgemaakt. De bouten moesten vernieuwd worden. Ook al is het maar een ijzeren verbindingsstrip, dan wordt die nog weer gebruikt. Ik ben nu bezig met het boventafelement. Dat komt bovenop de achtkantstijlen te liggen. En daar komt de kap eigenlijk weer bovenop. Ja, je gaat natuurlijk van foto's proberen om de molen ja, zo goed mogelijk na te maken. Volgende week, dinsdag, wordt hij geladen hier in de werkplaats. En woensdag en donderdag zijn we daar om het achtkant af te laden en de 2 vaste binten in elkaar te slaan. We kunnen richting voorjaar met de buitenkant, met wieken en de kap aan de gang. Dus in de loop van het komende jaar staat er toch weer een complete molen.